porque queda na altura de toda a profecia na que está passando atualmente. Aqui vamos estar no bom canal, ainda tem esperança. Você sintonizando o canal Estima, ainda tem esperança. O bom programa Vista Profeta. Goedemorgen, broeders en zusters, een gezegende Sabbat. Nossa contente número stato presente de Boa Notícia. We zijn blij u te zien in Boa Notícia vandaag. Sentimos aan de kaas. Voelt u thuis? Conosco Romana, visita de Promebia. Nós pedimos lá para, nós pedimos bom menino. Als wij bezoekers hebben die vandaag voor het eerst aanwezig zijn, vragen we u op te staan zodat wij een warm welkom kunnen heten. Bom menino, Romana. Welkom, broeders en zusters. Deus bendicionar você. God zegen u. Sempre nos portas te abrir para você na tour. Onze deuren zijn altijd open voor jullie. Beni e bem alabar Senhor junto conosco. Kom en laten we de God dienen samen met ons. Dank je, Romana. Nós também seguimos esse serviço. We gaan door met de dienst. E me tem tekst voor ons voor hebben esse serviço com ele. Ik heb een tekst. Ja. Ik heb een tekst. Salmos 6. Psalm 106. O agradecimento na Senhor, para sobre é bom, para sobre sua misericórdia está para sempre. Amen. Deus bendicionar sua palavra. Dat God zijn woord mag zegenen. Sempre no sábado de festa. Onze Sabbat is echt een feestdag. We staan op om te zingen. Cantica 518. Lied 518. Na fiesta te canta toch? Na sábado nós canta para Deus. Als we een feest hebben, dan zingen wij, maar ook op Sabbat zingen wij om God te eer te geven. 518. Promesa de Dios para firme, para arriba, promesa de Dios Salvador. Arriba es promesa de Dios, para arriba son promesa de Dios. Promesa de Dios para firme, para arriba, promesa de Dios Salvador, para firme, viva es promesa de Dios. Mogen gaan zitten. Também estamos na casa também via Zoom. Bom menino. Ook degenen die thuis ons volgen via Zoom, van harte welkom. Sinti caloroso, caliente de Senhor Jesus na casa também. Voel ook de warmte van de Heer Jezus ook thuis. Nós também agora que nós por tomar ofrenda. We gaan nu de offers ophalen. Nós temos 2 diaconessen. Onze diaconessen hebben wij 2. Es un primer saco cora. De rode zak.
is voor de offers. Diezmo y ofrenda. En de tiende. Y el blau para nos seguir reunir que ya todos saben. En de blauwe zak is voor de huur, zodat we hier kunnen blijven samen zijn. Doe nou con amor. Geef met liefde. Als nou boda, juda dame po otro lang, dame po bien alabar Señor. Zodat wij kunnen helpen dat anderen ook kunnen komen om God te eren. Diaconessa, va bene delante, por favor. Wij roepen de diaconessa om naar voren te komen, alstublieft. E nós roepen bij naar het eerste possible, is nog een por planta para, nós também agradecemos Deus. We gaan op de knieën voor degenen die dat kunnen en de anderen die dat kunnen opstaan en we gaan God danken. Laga nos reza, nos amante tata que está no cielo, que o Senhor seu nome seja santificado, glorificado, para sempre e sempre. Danke, Senhor Jesus, que nós podemos ganhar na tropa, Senhor. Danke, Tata, que nos a oportunidade de um dia mais para celebrar o Sábado Santo. Danke, Senhor Jesus, que você cuida para nós todo dia. Nós temos 6 dias, nós para nos costas, para haver o dia santo, Senhor Deus. Lá para nós poder ter a maneira de desejar, Senhor. Danke, Tata, que nós podemos
Y nos llamamos danki, pe ofrenda nang, e diezmo, Señor Dios. Que nós podemos devolver o back do qual te pertencerá de abo, Senhor. Danke, Tata, pes nangu no por aduna, contra bia, nan por também tomar parte de nesse, Senhor. Abo sabe tudo rende sua situação, Senhor, tu costa de momento. Tamos reza pa es nan malo, es nan kuno por ayega que nan, Senhor. Es nan com motivo of outro, Senhor Deus, kuno por bem, Tata. Cuida para nan também de mesma maneira, es nan kuda via Zoom também, Senhor. Toca nan também inan na casa, Senhor. Kunam po sinti bodu sura, Tata. Kunam po mirigi tempo nós bibando, Senhor Deus. Tamas reza patura humana na Ucrânia, na Rússia, Senhor. E de parte e banda na, Senhor, na Poland. Você sabe o que está passando, Senhor Deus. Tata, botimbo yun também inan. Cuida para nan, Senhor. Tata, abo sabe turcos e abo tem lasto palavra, Senhor Deus. Não nós e nós, nenhum de governante não tem lasto palavra, pero abo, Senhor. Amém. Danke, PC, Tata. É muito nós três, muito também pequeno dienst para trás. Taco estão também, teachers não puta que muito não para trás também. Cuida para não também que não possível mais dibo. Também para babies não nós três, perrobe não, Senhor. Yama não para não bini back se acabou, Tata. Cuida nós como maior não, por três não, dor de amor, dor de paz de nosso coração, que não por mira, que tá bote único Salvador. Danke, Tata. Queda conosco ao resto de serviço. Toca nos irmão também, Stephen, com essa palavra de vida para nós, Senhor Deus. Conosco por compreender e nós sabemos que está diba a palavra bem, Senhor Deus. Queda conosco, Tata. Perdona-nos, em nome de Jesus. Amém. Oh Dios, tendenos corazón y Het is heerlijk om met de Heer te spreken. Nós também agora que a escritura bíblica está sacada voor de Efésios 6, versículo 2. Wij gaan nu de Bijbeltekst, de thematekst lezen en het gaat over Efezen 6:12. Então, lezen we samen conseguir negociar idioma. U kunt het volgen in uw eigen vertaling. Para sobra, nos lucha não tá contra carne nem sangue, sino contra governante não, contra o poder não, contra a força mundial de escuridade aqui, contra a força espiritual de maldade em lugar celestial. Is de Efésios 6, 2. Dit is Efeze 6:12. Nós temos nosso irmão Stephen Christina. We hebben vandaag onze broeder Stephen Christina met ons. En dan ben je voor de Church Plant Refugio Den Haag. Hij komt uit Church Plant Refugio in Den Haag. Ele é missionário. Hij is ook de zendingsleider. Hij heeft een grote taak te doen daar. En zijn thematekst is Russia en Oekraïne. Rusland en Oekraïne. Hebben zij onze aandacht nodig met een vraagteken? Is dit een wereldoorlog? Derde. Een derde wereldoorlog? Sinta, escucha y goza de Dios su palabra. Zit en luister en geniet van het woord van God. Dios bendicionado, mi hermano. Amen. God zegen u, broeder. Ja. Amen. Um feliz sábado para o Een gezegende Sabbat. Estou contente de porta aqui namang para o meu viaje. Ik ben blij om voor de eerste keer hier aanwezig te zijn. Pero ainda de meio de virar algum cara não se conhecia aqui aí. Maar ik zie hier en daar wel bekende gezichten.
Dus me senti in casa. Dus ik voel me wel thuis. Amen. Toch, anche Leo, nostra famiglia, We zijn toch één familie in Cristo Jesus. in Jezus Christus. Assim, nós não estamos estranheiros para o outro. Daarom zijn we geen vreemdelingen van elkaar. Nós estamos conhecidos em Cristo Jesus. Wij zijn Amen. kennissen in Christus. Oké, we meinta. Deze ochtend. Nós estamos bij studie thema eigenlijk, thema actual. We gaan een bekend of een actuele thema bestuderen. Correct. Então, juist sermão, pero más bien estudio. Het is niet echt een preek, maar het is meer een studie. Oké, me gusta más estudio que sermão. Ik hou meer van een studie dan van een preek. De bico nós assim mais, nós probai mais profundo de Dat estudio. betekent dat we meer kunnen leren en kunnen we dieper ingaan. Oké, vamos rezar. Laat ons bidden. Tada de amor, no momento na que Senhor com a palavra te beorde abrir, me tá pedindo Senhor que o usame, segundo o Espírito Santo, e assim Senhor tenha tempo para apresentar o tema aqui, que para apresentar Senhor, tu responde não com a boca para nós dizer, poner de minha mente, lo qual que não te mestre que for, assim está Senhor com esse sermão, esse estudo aqui, Senhor, para guiar completamente do Rio. Toma over, Senhor, e nos mente não nos pede, em nome de Jesus. Amen. Ok, Mateus 24, vamos vai ler o boek de Mateus 24. We gaan over naar Matthäus 24. Ok. Nós vai vir, sim, 24, versículo 1. Vers 1. Met lezen. En adelante. Het bisa, Jesus sali voor de tempel e estava tacana bij ora su discípulos vinsen que para mostrar het edifício aan die tempel. En Jezus ging de tempel uit en vertrok. En zijn discipelen kwamen tot om hem op het gebouw van de tempel te wijzen. Oké. Je la condestelle visa nang boso no te mira ek ture kos nang aki. Die verdad mi te visa boso aki nang lo no queda ni un piedra riba otro culo no guardo bashabo. En hij antwoordde en zeide tot hen, ziet gij dit alles niet? Voorwaar, ik zeg u, er zal hier geen steen op de ander gelaten worden, die niet zal worden weggebroken. Oké. E ora que estava de cinta riba ser de oleive e discípula vinse que je visando. Bisa nos que tempo e cosna aquilo sucede e kiko lota é señal de boa venida e de fim de tempo. Toen hij op de olijfberg gezeten was, kwamen zijn discipelen alleen tot hem en zeiden, zeg ons, wanneer zal dit geschieden? En wat is het teken van uw komst en van de voleinding der wereld? Ok, dus ora nos mira e parte aqui com Jesus bisa um piedra lo queda riba outro. Als wij dit stukje bekijken dat Jezus zegt, geen enkele steen zal op elkaar blijven. De maneira algo parecido aqui também, de verdade? Het lijkt een beetje bekend voor deze tijd, nietwaar? Passou nós te mirando com edifício não também te ora baixavo. Ja, want we zien dat gebouwen ook allemaal omgegooid worden. Pero a pergunta eigenlijk estava data over die Kiko estava de sinal of Kiko ta of lota é sinal de venida e de fim de tempo. Maar de vraag is, wat zal de teken zijn van uw komst? Ok, dus studiando Mateus 24, nós sabemos que dia signalam de venida de Jesus. Dus terwijl wij Matthäus 24 bestudeert, weten we dat er signalen zijn van de komst van Jezus. Sim, dia não te guerra, de verdade? Een van deze signalen is oorlog, nietwaar? E rumor não de guerra. En ook gerommel eromheen, om de oorlog heen. Pero Jesus avisa se ainda não está o fim. Maar Jezus zegt wel, nog steeds is dat niet het einde. Simplesmente ora vou mira não. Alleen dat als je ze ziet, você sabe epa, Jesus sua venida está cerca. dan weet je, oké, de komst van Jezus is nabij. Ok. Alguém lo visa wel, pero estava tem primeira guerra mundial. Sommigen zullen zeggen, ja, maar er was een Eerste Wereldoorlog. E também aquele Jesus vimos, o texto também visa guerra. Toen
toen dachten ze natuurlijk ook dat Jezus zou komen, want de tekst zei ook oorlog. Oké, Segunda Guerra Mundial. De Tweede Wereldoorlog. E agora aqui nós estamos mapeando de Terceira Guerra Mundial. En nu spreken ze al over de Derde Wereldoorlog. Agora quizás vai vir de 4, de 5, de 6. En wellicht komt er een vierde, een vijfde en een zesde. Que hora te finando? Wanneer is dan het einde? Oké, ora we analiseren Matthäus 24. Wanneer je analyseert Matthäus 24. Guerra de dia señalan. Sorry? Guerra de dia señalan. Oorlog is één van de tekenen. Pero no solamente único señal. Maar niet het enige teken. Dus nós temos mais coisas nós temos que analisar. Dus er zijn nog meer dingen die we zouden moeten analyseren. Ora nossa papi de Jesus venida. Wanneer we spreken over de komst van Jezus. Ok. A pergunta da quem te snang tras de guerra actual aqui? Dus de vraag is, wie zijn degenen die achter deze oorlog staat? Quem te het men? Wie is de hoofdman? Quem te beneficia voor de guerra aqui? Wie heeft voordeel van deze oorlog? Na onde nanke bai, que nanke logra? Waar willen ze naartoe en wat willen ze bereiken? Que de problema real eigenlijk? Wat is het werkelijke probleem? Tem aspecto espiritual tras die assunto aqui? Is er een geestelijk aspect hierachter? Esse nós vai estudar avemeinta. Dit gaan wij vandaag bestuderen. Ok. Dus como cristiano, mirando lo qual está sucediendo. Dus als christen ziende wat er allemaal gebeurt. Y muy especialmente como adventista en este día. En vooral als adventist van de Zevendaagse Adventist. Dios da nos vista profético. Geeft God ons een profetische zicht. En als we mira Putin ko evara kijken. We moeten kijken met de verrekijker. Assim nós também temos que mirar a situação aqui. Zo moeten wij ook deze situatie bekijken. Nós temos que mirar com a vista. Met wat voor oog moeten we dit zien? A vista profético. Met de profetische oog. Dus nós temos que bij bira riba boa maneira o mundo tá. We moeten niet ongerust worden zoals de wereld is. Pero Dios se llama nos para dar um mensagem especial dinge tempo aqui. Amen. God roept ons om een speciale boodschap te geven in deze tijd. Correct. Dus laten we bij Isaïas 46:10. We gaan naar Jesaja 46:10 en u kunt het lezen in uw eigen vertaling. Correcto. Het bisa quem te declarar é fim for de princípio e for de tempo ng antigo coisa que não aguarda-se ainda, visando mi propósito lo guardo estableci e lo me cumpre com tudo o que te agrada-me. Dus Deus está voor die princípio e te declarar é fim, de verdade? Dus God is vanaf het begin vertelt hij over het einde. Correcto. Dus tem Deus assim aqui. Dus er is een God als deze. Que nós podemos depender de você. Die we kunnen op vertrouwen. Correcto. Você lo que trata de fim, futuro, por exemplo. Wat betreft toekomst en einde. Deus sai de acaba. Weet God er allemaal al. Maar nós temos simplesmente, ok, Senhor, guia-me. Het enige wat we kunnen zeggen, God leidt mij. Você caminha. Want u weet de weg. Você é fim. U weet het einde. Nós não sabemos. Dat weten wij niet. Pero a palavra te declara nos compreendimento. Dus uw woord zal ons gedachten vertellen. Juist, nos compreendimento, conhecimento de evento na aqui. Onze gedachten, onze weet van deze event. Juist. En você que é bom, hermana, que Deus diz e não te vai assim nada, cinco revelar para mim. En weet je wat het mooie is? God heeft gezegd, ik zal niets doen voordat ik het eerst laat zien. Correcto. Dus Deus te põe seu servidor na altura. Dus God zet zijn volgers op de hoogte. Correcto. Kiko está sucedendo e Kiko lo vai suceder. Wat er aan de hand is en wat er zal gaan gebeuren. Que men die nos fuente de notícia. Dus onze bron van nieuws. Not de CNN. Is niet de CNN. Not de NBC. Is niet NBC. Niet de BBC. Ook niet de BBC. Of NPO 1. Of NPO 1. Nos fuente de notícia de Kiko. Amen. De Bijbel. Dat is de verdade? Você Deus não ganha. De verdade is God liegt niet. De Bijbel is dat Deus não ganha en não ganha tampoco.
God liegt niet en hij kan ook niet liegen. Juan 8:44, por ejemplo, Johannes 8:44 zegt, dice nos diablo te tati mentira. zegt dat de Satan is de vader van de leugen. Correcto, dus nos die un tata di verdad, Dus we hebben een vader van de waarheid tanto un tata di en we hebben een vader van mentira. leugen. Ok, dus el tata di verdad doen nos de Bijbel, Dus de vader van waarheid geeft ons de Bijbel tanto diablo doen nos CNN. en de Satan geeft ons CNN. Ok, nos vai mira di kong mi de visa sei. We gaan zien waarom ik dit zeg. Ah, mi te vai lezen tour, mi te gi explica, ropi di vosso sacava Daniel capitolo 2. Ik ga niet alles lezen, maar ik geef een paar tips van Daniel 2. Correcto. E rei estava da preocupar, ela hai un sogno, ela luvira il sogno. En de koning was verontrust en hij had gedroomd en hij was de droom vergeten. Ok, dus niente cadena nan di notizie in suo tempo. Dus al die kettingen van nieuws in zijn tijd, No por doen rei e interpretação of mi ovisa biselo che la sogna, cava doen sua interpretação. nou, ze konden hem niet zeggen wat hij heeft gedroomd, maar ook niet zeggen wat de droom betekende. Correcto. Anteriori rei Arabia, Toen werd de koning erg boos e di wel mit bella mata turende. en toen zei hij, ik laat iedereen doodmaken. Den qual di nan Daniel e su tres amigo nan tameta ding. Daarin waren ook Daniel en zijn drie vrienden. Juist. Anteriori nan dico rei no pa Kiko, bisarei pa Kiko e assunto dim tanto purasini. En hij zegt, vraag aan de koning, waarom heeft het zoveel haast? Juist. Doen nos een chance, anteriori nos lo interpretar of interpretar sonho Ja, para rei. geef ons een kans, dan kunnen wij de droom interpreteren. Ok, dus na bij reza. Ze zijn gaan bidden E Deus aduna na revelação, en God heeft hen laten zien. explica na je sonho de We rei hebben hen uitgelegd wat de droom van de e koning doen was. sua interpretação. En geven ook de uitleg daarvan. Correcto. Anterior nossa curiega na Daniel 7, 27. En toen kwamen we bij Daniel 2:27. E visa, Daniel contesta dilante di rei avisa paloketa e misterio di qual rei apundra, ni sabio, ni astrologo, ni mago, ni adivino, no por conta rei sei. Sin embargo, até bem, essa aqui de duche, Jacob, tem Deus do cielo que revela misterio. Amen. Mire, e la hasi conocí na rei Nabucodonosor lo que los soso de el último día nan y esa que estaba de sonho y a visión que pasa de momento mientras que estaba da riba bocama. Amen. Ok. Hier dan met de rest. Eigen vertaling, ja, klopt. En staat ook daarop. Ok, tremendo. Dus aqui na nossa mira, que Daniel a trove de visarei tem aqui, não tem gente que pode revelar futuro. En op deze tekst kunnen we ook zien dat Daniel zegt tegen de koning, er is niemand die de toekomst kan voorspellen. Com exactitude. Met in zekerheid. Amen. Maneira Deus de cielo. Zoals de God in de hemel. Ok. Dus agora, Daniel agora, ele avisa-nos, versículo 29, ele avisa, mientras que Abo estava, of mientras que Abo, o rei, estava de riba cama, o pensamento não estava riba lo que também sucede no futuro, e a sungo de revelar mistério a se conhecer Abo, Kiko também sucede. Ok, dus Deus agora também revelar Kiko. Wat gaat nu God laten zien of openbaren? É futuro, não é verdade? De toekomst, niet waar? Agora, nós todos temos que o futuro te contener. En we willen allemaal weten wat de toekomst is. Dus o rei estava a preocupar riba seu futuro. En de koning was ongerust over zijn eigen toekomst. E seu reinado. En zijn koninkrijk. Há também preocupação riba futuro. En hebben we vandaag ook een zorg over de toekomst? Dank u wel. Ok, wakker. Meneer Mirele, aqui na riba pantalla, cadena de notícias trove, een website, nature.com. Ja, we zien weer hier iets over op de plaatje van de .coms. Ok, dus aqui meneer Mirele riba screen,
Nang te preocupar pesunto di global warming. Ze zijn nu heel erg in de war met met de verandering van het klimaat. Ok, outro notícia de Bissau, também anta bori riba kiko é futuro di mundo. Ze zijn ook zorg over de toekomst van de wereld. Ok, mas ainda, Bissau, what do you think the future of our planet will be? Ook over de toekomst van het planeet Aarde. Ok, dus daar rijden boco dinosaur zo. Het was niet alleen de koning die ongerust daarover was. In zijn tempo. In zijn tijd. Maar aqui na BBC News staan we young people, we are very worried. Ook de jonge mensen zijn heel erg bezorgd. Correcto, aqui nós miramos outro mas. En nu een andere. Ante we não tem vacuna para climate change. Ze vragen, is er geen vaccin voor de klimaatverandering? Ok, dus aqui nós também nós tudo agora também Greta Thunberg, activisten, Robin. Ja, dus we zien ook al die activisten die allemaal bezig zijn nu overal. Também riba é assunto chamado cambio climático. Ook over de klimaatverandering. Ok, dus het is in Daniel 2:29, mientras que Abo o rei estava de riba campo, pensamento não estava também riba loque, também suceder de futuro. Daniel 2:29 is dit. Ok, dus aqui namo te mira ao Daniel está se mistério aqui conhecendo o rei. En nu gaat Daniel de mysterie ontrafelen voor de koning. Correcto. Dus mesmo coisa de tempo aí. Zoals de vorige keer in deze tijd. Dinge tempo aqui mesmo coisa. In deze tijd hetzelfde. E gente no que per rei no chega na fim. De mensen willen niet dat het een einde komt. Claro que não. Natuurlijk niet. Pero nós como adventistas neste dia. Wij als zevendaagse adventisten. Met de tour christian também. En alle christenen. Lot engana dia de topo com Jesus, le mais mundo que me. We willen zo graag een keertje Jezus ontmoeten. Ja, nós que vai viver in cielo, de verdade. We willen in de hemel gaan wonen, niet waar? Ando pouco ainda preocupava que de que vou. En sommigen zijn bezorgd om hier te blijven. Camina in dolor. Waar er pijn sofrimento. Pijn is. De verdade, prijs te subir. Hamber. Honger. Een quantidade de coisas. Heel veel dingen. Maar net een kantieke te visa. Er is een lied zegt. De cielo mi que vai. De verdade. Tur mi pensamento nanta. Al mijn gedachten. Cielo mi que vai. Is de hemel wil ik gaan. Oké, dus ik kantieke nos temos que tener in ons mente. Dit lied moeten we in onze gedachten houden. Oké, dus rei, me te ver essa tura trove. Pero Dios la que sonha enquanto de uma estátua, mas nós miramos mover a pantalla, e rei sonha aqui. We gaan niet alles lezen, maar de koning heeft dit dan gedroomd. Correcto. Dus Daniel 2:31. Juist. Dus ela doné el sonho e sua interpretação é mais curto. Então eu expliquei-lhe que esta é a cabeça de ouro. En hij is de hoofd van goud. Correcto, depois de jeta bini, ok, braça, pecho de plata. De zilveren borst en armen. Correcto, depois de bini heup de bronze. En dan bronzen heup. Palo de pia de hero. En ijzeren benen. En dan depois de bira hero mesclado com klei. En dan is het klei en ijzer. Ok, pero Babilônia passa, de verdade, não passa agora. Dus Babylonië is voorbij, nietwaar? Oké, dus we hebben Medo-Perse, ela passa também. Medo-Perse kwam ook voorbij. Grécia, ela também passa. Griekenland kwam en ging ook voorbij. Roma Imperial. Roma Imperial. Também reina basta largo. Is ook een hele tijd daar aanwezig. Pero também passa. Maar is ook voorbij. Mais ou menos. Ongeveer. Mas uma de com. Waarom? Ela mescla o dingen klei. Want hij is gaan mengen met de klei. Que men die pergunta da ave Roma abai completo? En de vraag is Roma echt helemaal weggegaan? Não, vai. Nee, dat is ela mescla dingen klei. Hij is dus met de klei gaan mengen. O mesmo coscurei na boca do nosso. Hetzelfde als de koning Nebactus. Juist. Nieuw hende no que me di 4 reina de Roma, wanneer ze mire Daniel 2:40. Daniel 2:40. Nieuw reino que was o reino cava. Geen enkele koning. Sim, que was o reino cava. Wil dat zijn koninkrijk eindigt. Het busca tour manera. Hij zoekt alle manieren. Kusie wankel mes. Ook al wankelt die. Que subir back arriba. Om terug te komen. Oké, nós vai aquela, nós vai um tique rápido.
Ja, ons te cover algum pida importante ave. Ok, dus het aviso-nos, maneira ons te mirar a pantalla. Het avisa, pues, é palavra segura de profecia, maneira ons te mirar em 2 Pedro 1:19, tá riba gente na riba gente alabar e adorar é Deus verdadeiro, maneira rei sim. Tá goed in traduzir. Ok. Ze lezen het in het eigen taal. Het avisa, de bico é mestre de controle absoluto. Este Deus, nada te sucede sin que Deus sa of que Deus te permitir. En de verdade, então, sigue dice, pues tu honor y gloria te guarda donana é Deus Todo-Poderoso. Ora que a profecia guarda abrir delante de se Deus a pronunciar bendição na esnanco lesa e tende e pagatino na lo que da para escrever maneira Revelação 1:3 avisa-nos. Amen. Provérbio 29:18 avisa, caminha não tem visão, que deve ser o povo. Als er geen visie is, wat gebeurt er dan? O povo da laga tur frena vai. Dan Het laga dus. we kunnen Spreuken 29:18. Het bira pas su cuenta. Het volk wordt voor maar wat, ze laten los. Correcto. Ok, het avisa assim aqui. Nós avete estudia de mês, nós estudando vista profético, tema aqui com vista profético. We bestuderen deze thema met een blik, profetische blik. Correcto. Então, hoop bia ora we studie com vista profético aqui. Heel vaak als je het bestudeert met een profetische blik. Mundo te chamava, maneira visa, como é que we apresentar teoria de conspiração. Dan zegt de wereld dat je theorieën van Complottheorie. complottheorieën bestudeert. Correcto. Ja. Ora we presente. Als je het presenteert. Pero sempre ora nos vai tras de Deus. Maar altijd als we achter God gaan, Nós tem razão. dan hebben wij gelijk. Não was het nós. Niet omdat Was wij het de het Bijbel? zijn, maar de Bijbel is het. Ok. Dus nós tem reino na aqui. Nu hebben we al die koninkrijken. Ok, mas nós visa hoje, a cabeça passa, Zo, de hoofd is voorbij a gegaan. braça e peito também passa, De armen en de borsten zijn weggegaan. a heup, En de heup ook. a palipia de hero mais ou menos. En ook de benen van ijzer. Então aquele pide aqui. En er blijft nu de voet over. De qual Deus avisa Daniel tem aqui pie de lobindal, baixa quebra imagem. En God zei, er zal een steen komen en dan het beeld vernietigen. Ok, a outra avisa, Roma estava a dominar tempo completamente. Pero ela perde seu poder como que Império Romano e não tem, dus como Império Romano, e não tem domínio mais maneira antes. De verdade? Pero a Bíblia avisa-nos algo importante, sim, que ela guarda o plama de reino, não? Dus o poder aqui é tei, é somewhere aí, então eu avisava eu é purba na rainha back domínio. E como avisar? Ok, eu avisei eu agora nós vamos aqui nós não temos dúvida que a Bíblia te apresenta também. We moeten niet vergeten dat de Bijbel ook presenteert Aspecto spiritual de Babilônia. een vergeestelijke aspect van Babylonië. Que lo volve bem back de último tempo. Dat terug zal komen in de laatste tijden. Correcto. Agora nós miramos aqui. Als we dit E zien, também recebe Daniel 2, 37, 38. Daniel 2:37 gaat broeder voorlezen. O rei de reina na quem de Deus de cielo duna e reino, poder, força e glória, e único de Judiene da viva, bestia, mundo para de cielo, ela entregana de man e assim vou governar, riba nantur, abo te cabeça de ouro. Ok. Ora nós vamos aqui não, Deus vai dizer, abo te cabeça. Nu zei God, u bent alleen het hoofd. Que laze? Wat heeft hij gedaan? Ele tem que trazer uma imagem completa de ouro, vamos. Hij dacht van, ik maak een hele gouden beeld. São 50 plata, bronze, hierro, taami te que demanda. Hij heeft niks te maken met zilver, brons of ijzer. Ik wil blijven regeren. Como eu digo, não tem que trazer full vamos, taami te que Hij zei, derreina. maak het helemaal van goud. Ik wil blijven regeren. Deus diz, de cabeça, God zei, je bent alleen het hoofd. ele não, met de full curva. Hij zegt, nee, ik ben het hele lichaam. Ok, que se de desobediência, de verdade? Dat is ongehoorzaam, nietwaar? Nesse não sabe, mengo.
Net als nu. Dios explica con aqui clara. God heeft alles uitgelegd. En ik duidelijk. meen no, no se sigue reina para sempre. Nee, dan zegt ze nee, we willen voor altijd blijven regeren. Dus als nós mira mesmo mindset ta reina, den lo qual que nós te mira ave também. Ja, we zien dus dezelfde mindset die regeert zoals als toen, zeg maar. Correcto, sim. Dus aqui nós mira trove, nós mira de tempo que Trump estava da presidente. Toen we zagen dat Trump president was. Estava de presidente que estava da busca também unidade. Hij was een president die leek eenheid te hebben. Asenaya me segunda Constantino. Ze hebben hem zelf genoemd de volgende Constantijn. Ja. Dus we zeiden bisavo, de party verde nos polesa. En het groene gedeelte kunnen we lezen. Het bisavo without a major event where people pull together, that's hard to do. Zonder een grote event, dan gaan de mensen bij elkaar zijn en dat is moeilijk. Dat wako. Het bisa pero meeting gania sie sin un evento grande. Maar ik heb zin om het te doen zonder een groot event. Oké, per sombra e not un bon cos. Want het is niet een goed ding om te doen. Un cos strano, no? Het probiamo che non. Het is moeilijk, hè, wat hier nu gezegd wordt. Het bisa trece unidad. Het zegt breng een eenheid. Pero também se soso de algo para trece unidade. Maar soms moet er iets gebeuren om eenheid te brengen. Dat een boekje daarmee te chama In Road to a Global Occupation. Er is ook een boek dat heet op de route op de wereldse occupation. Sí. Sí, correcto. Anterior de visa, todo problema não importa com chiquito of se lo wadu fabricar, lo hiba eure of lo ton razão eure para ter governo mundial. Dus elke probleem, het maakt niet uit hoe klein, maar how small, veroorzaakt een reden om dat we een wereldgouvernement zouden kunnen hebben. Correcto. Waar Dus niet un dia konangunang, laat ons entre comillas que prevenir de guerra, maar net weer na coraco preto. Dat ding wat ze willen hebben is dus de oorlog. Ja. Juist. Vermijden? Nee. Prevent. Prevent, oh ja, vermijden, ja. Dus aqui nou se mirare, a new world order will appear to come from, dus het is sali, a new world order. Een wereldorde dat komt uit. Oké, het is voor die jabal. Komt van onderen, from the bottom up, ja. Het is algo que gente nang die mundo que het is il lobby in de naam die democratie. En wat de mensen graag willen komt uit naam van de democratie. Oké, bobo sigue lezen sobra. Je kunt er verder blijven lezen. Ja, ons gana tempo. Dan kunnen we tijd winnen. Zeg nog se kweta me hoy. Que Jesus visum de señalan de guerra, rumor de guerra. Dit is ook hetzelfde weer dat Jezus zegt dat een van de signalen oorlog zou zijn. También Lucas 21 Jesús. Lucas 21:11 zegt. De papi también die pestilencia. De pest en ook de aardbevingen. Correcto. Dank u wel. Dus als we ons bezig te maken, een bigger picture. En we kijken naar dat grotere plaatje. Oké, jammer die mensen tempo ta cortico. Dus jammer dat de tijd kort is. Dus we hebben beide tour details. Ik kan niet in alle details gaan. Maar dan skip bij een tige rapido kinang. Ik ga iets sneller hier. Oké, dus lo qual come se soso de euro e patrese un governo mundial. Wat er moet gebeuren om een wereldregering te brengen? Dat betreft een crisis. Is een crisis. Correcto, de verdad. Aquí nou se mira Hillary Clinton. Hillary Clinton zien wij hier. En toen hebben we eigenlijk nunca de bon para menospreciar een crisis. Het is nooit goed op te veroordelen of like je passa bij gewoon. Een minachting van een crisis. Pero siempre me se use. Je moet het altijd gebruiken. Para establecer algo. Om iets te stevig te bouwen. Wat is een site más importante, interessante gedaan. Er is een hele interessante van Shakespeare. Ja, ese de visa, intere mundo de Kiko. De hele wereld is een podium. Y tour, dus hombre y mujer simplemente players, ja, en al de vrouwen en de mannen zijn
spelers op dit podium. Que me el mundo de manera nossa maneira de película aan de visa Dus nossa het is ore. alsof wij in een film meespelen. Como né, então o orna zwak. Por exemplo, we nós conhecemos de jesuíta, toch? En we weten allemaal wat de Jezuïeten zijn. Theater of movie abin foi não. Theater of films komen van hen. Ok, o policele de 7th century. Je kunt het lezen. Dus actuamento que kone abin foi não. Dus acteren komt van hen. Dan tour dus theater que sei não. En theater en zo komt allemaal van hen. Então eu pergunto de bini, acaso não também de bezig gando teatro aqui conosco? En dan is de vraag, zij zijn misschien ook bezig een theater met ons aan het spelen. Ok. Ah, corabon, essa aqui tá Jesuit Theater, de verdade? Dit is gewoon over het theater. En de pergunta da é Papa atual? Sim. É teater jesuíta. Ja, een theater van de Jezuïeten. Nou, misschien bij een artikel anto, wanneer ze mira dingen Irish Times, Ja. het we zouden nunca olvidar que Francisco tá é promé Papa jesuíta. Dat we niet moeten vergeten dat Francis de eerste vader van de Jezuïeten is. É Papa, sim. Paus. Paus van de Jezuïeten, ja. Correcto. Dus actuação de bindiunda Actie komt van é jesuíta não. de Jezuïeten. Dus acaso é Papa tá met gando Dus película. zou de paus ook een deel spelen? Aqui não estamos mirando outro não tem tanto ting. Het zijn zoveel. Ok, wako. Nós corre vai disso antigo. Aqui na bisa aqui não. Dus aqui não da bisa aqui não feding. Essa é daqui tempo. Foi 2000. Nós que via foi 2019. É de bisabo why World War III could happen in 2019. Dus waarom de derde wereldoorlog gebeurt in 2019? Waar ik kan je schrijven promego coronavirus mes. Het was geschreven voor de coronavirus. En dan mire kwarteren aan de mensen. En kijk welk land ze hier noemen. Rusland, Rusland. Putin, Rusland. Oké, dus dan de bis oké, nos sleepwalking, bayendo de guerra mundial nummer 3. We gaan slaapwandelen naar de derde wereldoorlog. A pandemia e dengue guerra mundial começar. En de pandemie is in de oorlog begonnen. Com, pero não com arma físico. Niet met fysieke wapens. Sino com arma biológico. Maar biologische wapens. É isso que vem não, eu vou paralelo do qual aqui, o tempo. Oké, aqui não se mira Bill Gates samen de visa. Bill Gates zegt ook. Het is papi di bioterrorisme. Hij spreekt over bioterrorisme. Oké, aqui não trove de seguir papi di je. Hij spreekt weer hierover. Oké, het is seguir papi di ture not missiles, sino bioterrorisme. Hij spreekt over bioterrorisme. Oké, aqui não dame de seguir visa menko. En hetzelfde. Aqui não dame na de papia. Aqui não de visa len waxi in policiële aqui não. Het is World War III has already begun. Het zegt dat de derde wereldoorlog al reeds begonnen is. And its weapon is biological. En de wapen is biologisch. Começa aí fede in principio. Vanaf het begin. 2019 nee. 2019 is dit Dus verteld. je pergunta tá é tudo aqui tá gewoon plan? En de vraag is is dit een plan? Quem não que logra? Wat willen ze bereiken? Quem tá atrás disso aqui? Wie staat hierachter? Ok, jammer que eu esqueço de tempo. Ok, na minha bolsa aqui não. Anterior aí, não sei aqui não. Aqui hermana vai de visa. Kijk wat zuster Ellen White zegt. Het is the world is a theater. Het zegt de wereld is een theater. Que men nang de vise. Zij zeggen het. En tot Dios moest hermana vai menko. En God heeft zuster White dat al lang laten zien. Het is the actor and its inhabitants. De acteurs en de inwoners are preparing to act their part in the last great drama. Dus ze zijn bezig hun part voor te bereiden voor de laatste stuk. With the great masses of mankind, met de grote massa van mensheid. There is no unity. Er is geen eenheid. Except as men confederate to accomplish their selfish purpose. Behalve als mensen
Ja. Pleasure the self-purpose. Oké. Dus nós capta ideia que na verdade essa tour sa com portret of met de mande. Het is zal al het naar een de- secret society dan. Het zegt de geheime gemeenschappen. Juist. Dan de bezig een plan, dan de traam doen Ze zijn plan. bezig met een plan te maken. Dus een plan die enemigo te bezig dan. Een plan van de vijand wordt hier gezegd. Correcto. PC, ora nós vamos conseguir lezer, de visão nós viva de matrix, cultura zijn dan. Het zegt De we boele. wonen in een moeilijke tijd met al dit soort dingen. Hermana vai seguir predicir também. En zuster White zegt nog verder. Ela menciona também Rússia dentro aqui. Zij heeft ook Rusland hierin gezegd. Manuscript release tomo 5. Ja, nummer 5, manuscript Oké. release, nummer En 5. toen bisa eigenlijk orge se suceder, mano vai de bisa. Het zegt wanneer dit gebeurt, E prijs nan de subi. zullen de Até prijzen na corai. En toen de trece kiko pobreza, en het brengt armoede, hambreza. honger. En toen de behiva na onda. En waar brengt het ons Até dan? na corai. Guerra. In oorlog. En de wako hermano vai te prediken, wako te mostrar awe. En kijk hoe Ellen White het zegt en hoe het hier wordt gezegd. Março 5, 2022. 15 maart 2022 Nós mirando para pedir prijs dan kuda subi. praten zij over de prijzen die omhoog gaan. Inflation, não é verdade? Inflatie. En nós miramos que nanan food prices are high and going higher. Voedsel wordt hoog en ze gaan alleen maar hoger. En aqui nanan ne parte corata mostrava claramente que te behiba na Hoe is het honger. En je kan zien hier dat het gaat brengen ons naar honger. Pergunta. Vraag. Quem te traz aqui? Wie staat hierachter? Oké, lá em Waco, em cuidem 5 minutos, mas brother. net, lá, vamos lá conosco. Nós foi em que net. Oké, aqui nós mira Revelação 18. Openbaring 18. Vou ler 18. 18, Eu vou ler o 12. inteiro capítulo na casa. Pero o sistema aqui Maar dit systeem tem ouro, heeft goud, plata. zilver. De outra palavra é rico. En met andere woorden, het is heel erg rijk. Nou, zo aqui, het dornaco ouro bij wat de Het visa is nos. versierd met goud. Versículo 17 de visa, het tem gran riqueza. En het zegt dat het een heel grote rijkdom heeft. Het misa het sube bij alto, Het zegt het gaat omhoog, pero danke Dios, maar dank aan God Dios dilo, e llega num fim ze. dat hij wel aan een einde zou komen. Dus het dornaco ouro, tem Het ouro. is versierd met goud. Agora, qual é a teoria de conspiração? Is dit een Complottheorie? complottheorie? Não, qual é a Bijbel? Wakke o. Dit is bijbels. Nee, dit is Notícia bijbels. te confirme. De nieuws bevestigt Het dit. is how much gold does the Vatican have? Hoeveel goud heeft de Vaticaan? Wakke de visa o. The National Post. Het is bienes nan die Iglesia Romano Católico te impossível para calcular. En de rijkdom van de is onmogelijk om te calculeren. Você vamos contar. Want je kan het niet uitrekenen. Het is onde nan te wara tu nan oro. Het vraagt waar bewaren zij hun goud? Que men de outra palavra, ti uno te virando rico, Het andere woord, eentje wordt rijk, mientras outro te virando pobre. terwijl de andere arm wordt. Awo is zo'n kutinha sen, En degene die het geld heeft, te mandari we zo'n kuta pobre. die onderdrukt, Ja, we die zijn heerst over de arm. Provérbio de bisabo é zo'n kuta filha, te vira sirviente de filha, zo'n kuta filha. Degene die leent, die wordt de dienaar van degene. Dat is palavra De vira um esclavo. Ja, dus betekent dat je een soort slaaf wordt. Ok, dus nós estamos mirando, de mês para tempo, met een curry, pero nós estamos mirando aqui, eigenlijk, cava, quem te traz die inteira assunto Dus aqui. we kunnen eigenlijk al een beetje zien wie er achter Quem te deze... virando rico. Wie wordt er rijk? We estava de saco, por exemplo, a companhia de Tesla, Zoals we weten, de maatschappij van Tesla a vira sumamente rico, is heel erg rijk geworden. dengue pandemia. Tijdens de pandemie. Mas não me atrevo a correr Tesla, aqui vai vir. Iedereen rijdt nu Tesla, ziet u dat niet? Ok, sei da de outro estúdio. Dit Aqui is na andere mim studie. bij
Bij diep den je, maar kinane Papa Francisco de papi di Egypto ku Jozef. Ja, hij spreekt over Egypte en Jozef, de Kami da paus. papi di siete ai con natura bini La junto. Sacra Scrittura, quando i fratelli di Giuseppe, affamati, sono andati a Egitto per comprare, per poter mangiare. Ma andavano a comprare, avevano i soldi, ma non potevano mangiare i soldi. E lì hanno trovato qualcosa più del pasto, hanno trovato il fratello. Tutti noi abbiamo dei soldi, i soldi della cultura, i soldi della nostra storia, di tante ricchezze culturali, anche religiose, tradizioni diverse. Ma dobbiamo trovarci come fratelli e dobbiamo piangere insieme, come ha fatto Giuseppe, quel pianto che unisce, il pianto dell'amore. Io vi parlo come fratello, e vi parlo così semplicemente, con gioia e nostalgia. Facciamo crescere la nostalgia, perché questo ci spingerà a trovarci, a abbracciarci e a lodare Gesù Cristo come unico Signore della storia. Vi ringrazio tanto per sentirmi, vi ringrazio tanto per lasciarmi parlare la lingua del cuore. E vi chiedo anche un favore, di pregare per me, perché ho bisogno delle vostre preghiere. Io prego per voi, lo farò, ma io ho bisogno delle vostre preghiere e pregare al Signore perché ci unisca tutti. E avanti, siamo fratelli, ci diamo spiritualmente questo abbraccio e lasciamo che il Signore finisca l'opera che Lui ha incominciato. Perché questo è un miracolo, il miracolo dell'unità è incominciato. E dice uno scrittore italiano, il Manzoni, famoso, dice questa frase in un romanzo, un uomo semplice del popolo dice questa frase: non ho trovato mai che il Signore abbia incominciato un miracolo senza finirlo bene. Lui finirà bene questo miracolo dell'unità. Vi chiedo di benedirmi e io vi benedico. Samen zijn gekomen. Anteriore de pergunta, dingen siete anje En de die vraag- bakken gordo. En de vragen in deze 7 waren de vette jaren. Ja. Faro da dinture maïs comino, de Neemt vera? de farao alle mais en al het eten. Ando kia binding e pueblo? En wat is in het volk Un gekomen? hambre bindes pues. De honger is gekomen. In Ando de, king sota wel din cominda? en wie heeft alleen eten gehad? Faro. De farao. Dus aqui, Hier. nós meneer de birakinanang, eta planeando também shit, bom ja, lo começa acaba, shit anje eigenlijk actionplan. Hij is nu even een 7-jarige actieplan aan het maken. Ando e bakken gordo na quanto tempo dat da? En de dikke koeien, hoe vaak Dire? is dat? Wat deve dizer? Genesis 41, 26. Genesis 41, E 25. shit bakken aan bom, te shit anje. De, Ok? Shit da puxa na bom, de shit anje. Dus het usando e mesmo shit aqui não, hij gebruikt dezelfde 7 hier. para beeld op e plan.
om het plan op te En bouwen. do finale que nós tudo com a Revolução de 3, En aan het einde, we weten allemaal Openbaring 13. também de vista chega momento que nós não podemos comprar nem vender. Het komt een moment dat we niet kunnen kopen, maar ook niet verkopen. Então chega que nós vai. En bij wie moeten we gaan? É sungo dinto go. Degene die alles heeft. Se canang. Bij hen. De verdade? Pero a Bíblia diz nós é justo. Maar, Su panco su água de segurança. maar de Bijbel zegt ons, rechtvaardig gaan zijn brood en zijn water is zeker. Que no curi vai ser Roma. Ga niet naar Rome rennen. Curi vai ser Jesus. Ren naar Jezus. Amirele? Oké, dus Heb wat het is de gezien? sigivisa? Vatican launch 7-year Laudato Si action plan. De Vaticaan is bezig om de 7 jaar actieplan te maken. Correcto. Dus aqui wat me me skip um digi rápido. É de bisa orbo wa behind the scene die guerra aqui. Als je achter de scène van deze oorlog kijkt. Wat mira por exemplo, ela começar com a pandemia. Het begon met de pandemie. Die qual Roma mesta é sunguta dirigente reco. Terwijl Rome zelf degene is die het allemaal leidt. Mino por die lezen tour. Ik kan niet alles lezen. Orbo wa que bono wat mira tour actor. Als je ziet, dan zie je allemaal. Juan Pablo II estava actor. Het waren allemaal acteurs, ja. Aqui na wat mira Ronald Reagan também é actor. Ronald Reagan was ook een acteur. Aqui na wat mira presidente de Ucrânia. De president van Oekraïne. Ja. Também é actor. Acteur, ja. Pero onder andere está aqui na World Economic Forum. Ja, ze waren in de World Economic Forum hier. Na Rússia está aqui na Waar is Russisch hier? World Economic Forum. Ja. Dus al final, Aan het einde. tour aqui na te bin join junto com Allemaal Roma. zullen ze elkaar ontmoeten. In Also Rome. Zelensky também é vai ser papa. Zelensky is ook bij Zelensky. Ook Putin naar- também é ser papa. Ze waren allemaal bij de paus. En de papa dat mira aqui com mediador. En de paus wordt een soort bemiddelaar. Wat aqui? Vatican mediation. Hij wordt een bemiddelaar. Dus finalmente eu e mesta ponegera Aan de e ene kant mesta dus, soluzione. hij zet zelf de oorlog zodat hij het weer zelf kan Tapi oplossen. sei de notícia na salibisa, le maxima kite hoy. Het bisava que na eco que gewoon een hoax. En in het nieuws wordt gezegd, het is gewoon een Ja, mentira. een leugen. Ja. Que man kite kos, si bawa bom mesun koku de pandemia. Dus als je ziet hetzelfde in de pandemie. De pandemia, nan que ba escucha solamente parte bom de vacuna. Ja, dan willen ze alleen maar dat je hoort de goede dingen van de Tu vaccin. rende o papel contra, Iedereen die anders spreekt, ta complottheorie. dan is het complottheorie. Of na divisa fake news. Of ze zeggen fake nieuws, foute nieuws. Pero aqui na wat mira menko, tu lo que nan que ba mira ku poting de malo. Dus hier is hetzelfde. Ze willen alles dat ze willen dat je ziet om Sim, ku poting de malo. dat het fout, dat Poetin fout is. Juist, e finalmente, nós bij Arabië rivaje, En dan hebben we een hekel aan hem. en de oren gaan bombardier, En wanneer zij hem nós te visa nazi bom. dan zeggen wij, hij heeft Amirele, goed gedaan. pero ave finalmente Dios que nos wak más allá, Nu, op dit moment wil God dat we verder kijken. en de oren nos mira eigenlijk, intere assunto aqui, En wanneer we het hele totale plaatje zien, para exemplo, bij resumita rond, het bin kaina new world order. dan komt het uit een nieuwe wereldorde. Com e papa na cabeça. Met de paus aan het hoofd. Roma had meeste dingen e klei, Rome is in de klei gaan pero mengen. aqui é que subir back na poder. En nu willen we weer het optillen naar macht. Opklimmen naar macht. Vou ler Daniel 8:22 en Als we adelante. Daniel 8:22 lezen. En Deus vai reparar que com engano não te bem arriba. En dan kun je zien dat met leugens willen ze weer omhoog Você komen. divisa. A Dat wordt igreja gezegd. romana tem alcance grande, essa é do conflito do século, página 565. A igreja romana tem alcance grande em seu plano e seu modo de funcionar, usando ou aplicando todo recurso para extender sua influência e aumentar seu poder de preparação para conflito feroz e determinante para ganhar back ou recuperar controle do mundo para reestabelecer perseguição e para desfazer de tudo o que o protestantismo hace. Bueno, hermano, ¿no? Dus, me também ronda aqui na já não está. Não se mire, ora vai acaba. Quizás de outra ocasião, nós lo vai mais deep, dentro.
Prepundo ta, ora we bij kas Google je boekje Punt, aqui. als je naar huis gaat, google dit. E ja, maar de keys of this blood. Het sleutel van dit bloed. Een boek is gebied tanto tempo was dat. Een boek is al heel lang geleden En geschreven. de wakker is gebied wel. En kijk wat eronder geschreven is. Fetemi Juan Pablo II. Het is al versus king. En het is al lang geleden geschreven en er staat nu tegen wie? Tegen Russia. Tegen En de Rusland. West for control of the New World Order. En de West controle van de nieuwe wereldorde. Ik kon niet over denken. Dit heeft niks Het nieuws boekje, in zich. die bij Amazon, we compreren. Je kunt het zo kopen, dat boek. Mire, dus, oké, bang serieus ribe saki. Dus tudo que é passado in passado. Dus alles wat is gebeurd in de afgelopen tijd. Joseph said in great controversy. En in het verleden, in een grote conflict, ja. Lo bin passa back de nos tempo. Het zal weer komen in onze tijd. Lo que da na boca no sorasi. Nee, ik ben altijd moeilijk. Nee, Azië. E Babilonia spiritual tamelo lo besie. De spirituele Babyloniërs gaan het ook wel doen. Então aqui nana nos tour por Mirele com na Rússia na traun toren di Babel. En dan kunnen we zien in Rusland hoe ze een toren hebben gebouwd. Finalmente na Kimele para demonstrar Satan. Mire, Daarna okay? hebben ze het verbrand om dit te bewijzen. Que me é que um sentido spiritual trazige. Dus er is echt een geestelijk iets Dus we aan de Kime. Daarna gaan ze het verbranden. Bole bicha trove nostro presentare sei per ban clausura para nos terminar aqui. O piccolo musso, não verá? Tempo tá curto e me não posso ele, me tenho cava, me tá cava de forma aqui. Ik zal eindigen op deze vorm. Laga e atalaya e sentinela nan. E soldaat nan halsen nan boski ora, mayang? Ora guerra basa? Nu. Awor. E duna e mensagem que a verdade presente para o tempo aqui. Amen. Laga nós musa naturende onde nós está para den história profética aqui. A Mirella dus, seja forte, awe, minha querida família. Wees sterk vandaag.
Efésios 6:8, den Senhor. E den é força de quem? Su poder. Jesus tem tur, pero tur poder. Me creio. Rússia vai bombardear. Cultura é conai, pero Deus tem tur poder e tem a palavra final. Wat er ook gebeurt, Rusland kan bombarderen, maar God heeft al de waarheid. Oké. En teorie, orbo bij kas, lees Efesios 6:8. Als je thuis bent, lees Efesios 6. Mas het moet nos, que Deus quebra nos visti e armadura spiritual. Ja, want het zegt ons, God wil dat wij de geestelijke wapenuitrusting aandoen. Única forma. Dat is de enige manier. Dus als die bom caiu op elkaar mes, want als de bom op je huis valt, wordt escondido in Christus. Dan ben je bewaakt in Christus. Deus não pode matar culpa. En sim, não pode matar culpa. God zegt, je kan het lichaam doden. Maar is een parte spiritual não é, maar het geestelijke en de ziel niet. Basta het escondido in Christus. Terwijl het verstopt is in Christus. Oké, minha querida família. Jammer nog zeggen, no final. Liefdevolle familie, jammer dat we moeten afsluiten. Sina tanto gospel convertir. Nog heel veel dingen om te delen. Pero local me quevo bij casco neta. Wat ik wil dat je mee naar huis gaat. Para no quede sin visti e armadura spiritual. Dat je niet laat om de geestelijke wapenuitrusting aan te trekken. De guerra spiritual. Want we zijn in een geestelijke oorlog. Amen. Amen. Que Deus bendiga cada de vosso. Dat God ieder mag zegenen deze ochtend. Espero que Saki lo ajuda-nos. Dat deze ons zal helpen. Compreender het tempo que nós estamos vivendo. Begrijpen de tijd waar we in leven. Laten we Laten we bidden. Tata de amor, nós te agradecemos e amamos danke tata para e vista profético que vai dar nós aqui na assim que nós por mira, Senhor, behind the scene. Que nós por mira quem te é dona, quem te actor não. Para nós não cair em pânico, Senhor. E finalmente começa a pensar outra coisa, mas se não, para nós começar isso, nós cara na área, sabendo foi onde nós ajudança também. Que a Abo tinha controle absoluto, a Abo tinha palavra final, sim, diabo pobula, se hópicos, mas finalmente é tinha que chegar, tem limite que a Abo apone. Ajuda-nos confiar, ajuda-nos seguir manter fé, e assim é pronto. Lo aparecer e nuvem no cielo e tu rende de boa notícia aqui, lo porta presente para bailar e topa cubo, para dar cubo para sempre. Danke Senhor, que paz e bendição que deriva cada de nós que de nos pedir em nome de Jesus. Amen. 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 Eén ding kunnen wij zeggen en dat is amen. Deus bendiga os brothers Steven. Besigue deze estudio aqui. God zegen onze broeder Steven dat hij dit soort thema's en studies mag brengen voor ons. Dan kunnen we nog meer leren. Para terminar o serviço, nós lança para, nós canta 623. We gaan zingen lied 623. Lo me seguivo. Ik zal u volgen. Devido ao tempo, nós canta e promê de 4 e 5. Wij zingen alleen 1, 3 en 4. De tekst. 1, 4 en 5. 2 en 3. 1, 4 en 5. Mita sigue vos Senhor, mita sigue vos mi Cristo, boco amor y pa mí, aunque tú lo abandonabo, te vi si se acabó. Aflicción ambini,
abandonado.